Bra! Hallo iedereen, welkom bij onze nieuwe video. Mijn naam is Michiel. Mijn naam is Celine. Mijn naam is Bram. Mijn naam is Ize. Mijn naam is Anna. En vandaag heb ik super veel zin in de video, want wij gaan omgekeerd verstoppertje spelen in een mega groot waterpark. Daar zien jullie al de glijbanen. Ik heb er heel veel zin in, want ik mag verstoppen. En jullie gaan alle vier zoeken naar mij. Ja, verstop je maar goed. Oké, dan mogen jullie beginnen tellen. Ik ga verstoppen tot 150, want het is extreem groot en jullie vinden mij toch niet. Oh. Als jullie mij niet vinden binnen het uur, win ik. Als jullie mij wel vinden, winnen jullie. Okay, de verliezer krijgt een straf. Dus ofwel een straf voor jullie vier, ofwel voor mij. Okay. 1, 2, 3! Let's go. Niet lopen, ja. Je mag wel lopen. 16, 17, 18, 19, 20. Ik heb wel echt een supergoede plaats, denk ik. Misschien ga ik mij gewoon verstoppen in de paskamers, de kleedhokjes. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Hier gaan ze mij sowieso niet vinden. 47, 48, 49, 50. Michiel, we komen! Dus hopelijk zit je goed verstopt. Het is hier wel echt super groot. Je moet er ook heel goed kijken, overal. Niemand? Oh, daar gaan ze straks uitkomen. Oh, Bram die was daar al, dus die zijn al aan het zoeken. Dat hier ook niet. Niemand? Zeker? Ja, ik ben zeker. Oké, ik vertrouw jou. Oké, dat is goed. Maar is het echt verstopt op één locatie of mag jij de hele tijd weglopen? Nee, ik denk verstopt op één locatie. Ik hoop het. Ja, dat komt ook. Anna, dit is voor jou hier. Nee, mag ik maar mee, kleine? Ja, doe dat maar aan. Dit kan dicht. Nee, het kan niet dicht. Ah, dit zou perfect zijn. Alle deuren sluiten, dat het niet opvalt. Maar ik zit niet opgesloten, want ze kunnen onder en boven mij naar mij kijken. Dus Celine zegt altijd, Michiel sluit zichzelf op. Nee, dit is niet opgesloten. Wat voor je kan doen? Wat is dit? Een elf of een haai? Een haai. Oh. Ik heb echt een goed overzicht. Oh, daar is Michiel gevonden! Oh. Die krokodil. Ah. Het zwembad is dus gesloten. Anders is het niet de bedoeling dat je in andere paskamers kijkt. Maar dat weten jullie wel. Hou naar de glijbanen. Ja. Ik wil je zien hoe het eruit ziet. Ja, zo. Ah, hier. Zie je het? Wat vind je ervan? Prachtig. Straks zomer, later zijn we dit boom. Ja, straks moeten we dat testen. Maar zouden we niet tactisch zijn bij de glijbanen? Dat is zo, opsplitsen. Ja, dat is goed. Ik doe dan... Wat ga jij? Gaan wij de rode doen? Ja, met de band. Oké, jullie? Wij doen dan de groene. Als ik 1 uur lang verstopt kan blijven, dan ben ik. En daar ga ik voor. Bijna 10 minuten. Oh, goed stappen. Dat zijn grote voeten. Is dat de maat 50? Nee, dat is te klein. Dat zijn niet Michiel op. We hebben een dader gevonden. Die daar. Ik vraag me wel af, zouden ze mij zoeken of zouden ze gewoon in de glijbaan zitten? Terwijl ik hier toch verstopt zit, heb ik een leuke vraag voor jullie. Welke kleur is jouw zwembad outfit? Zwemshort of bikini of badpak? Bij mij is het blauw. Check. Welke kleur is het bij jullie? Laat het weten. Ik moet wel stil zijn. De glijbanen. Michiel, als je daar zit, we hebben je. Ja, nu moet je wel stil zijn. Dat is heel veel. Anders kan hij al stappen. Dit is de rode glijbaan. Anna en ik moeten hier. Ja. Goed kijken naar jullie. Ik ga nog eens kijken. Dit is het beeld. Maar ik zie niemand op dit moment. Wij gaan naar de blauwe en de groene. Oh, de banane. Ik heb ze net naar beneden geduwd. Kom snel! Ga jij daar? Succes! Zoek hem! Ga je hem vinden? Ready? Yes! Go! Ik zit stil! Ik heb mij zo lekker. Oké? Dat is door mijn shorty. Ah, nu ben ik wel weer uit. Oh my God!
ik zit dus net aan de deur van de redders. Hier kan ik goed kijken. Is Michiel hier? Hoe zou het zijn met de zoekers? Volgens mij gaan die gewoon wat glijp aan. En hier gaat brand komen. Nee. We gaan nog even rondkijken. Michiel is hier niet. Michiel is hier niet. Geen resultaten. Wij ook niet. Geen Michiel in de glijbaan. Nee. Misschien staat hij daar nu weer al. Ja. De enige regel is dus, het waterpark mag je niet verlaten. Ik heb het waterpark niet verlaten, want de kleedkamers zijn deel van het waterpark. We hebben Michiel nog niet gevonden op het eerste zicht, dus hij zit wel goed verstopt, denk ik. Ja. Hier kan je ook buiten, maar daar zit hij. Onze haai gaat in het water. Mama vindt het veel te leuk, hè? Oh-oh, dit is een bal. Wow! Zwem eens, haai! Oh, er is een haai! Er is een haai! Ik denk nog 5 minuten en dan ga ik verplaatsen. Dit bankje is wel echt smal. Kijk hoe smal dit bankje is. En nu moet ik nog bandjes aan hebben. Nee, dat gaan we niet doen, Anna. Ik wil wel Michiel zoeken. Ja, echt, hè? Dat is mijn. Je bent te afgeleid, Anna. Focus. Focus. Achter de stoelen. Oh, kan je boven ook of wat? Ja, hier is wel een goede plek eigenlijk. Ja. Maar hij is hier niet. Wat een view. Waar is Michiel? Oké, we moeten naar een ander bad. Ja. Let's go. Ik ga een liedje neurien, zoals Céline altijd doet. En jullie moeten raden in de reacties welk liedje ik neurie. Ik ga even denken. We moeten wel binnen de tijd hebben, vinden we anders kunnen wij straf. We moeten push doen. Echt? Wat moeten we doen? Push. Push? Die vallen, hè. Hoe schrijf je dat? Wat is push? F-O. En dan? U. U-O-U. En in O-O-U-U. Wat? U-I-U-A-A. Oké, daar gaan we. 3, 2, 1. Het grootbad, het sportbad. Ja. Was hier kunnen we even kijken. Ze roepen mijn naam. Dus ze zijn dichtbij. Maar ze zijn nog niet in de kleedkamers geweest. Oh, sorry. Er zit daar één man in het water. Onze redder van dienst, Anna. Oh, met kleine ogen. Niet lopen in het zwembad! Zie niemand. Tegen wie praat je? Het zou wel grappig zijn dat ik een glijbaan neem. Dat ik terugkom naar hier. Oké, dat is de uitdaging die ik voor mezelf zet. Ik moet een glijbaan nemen zonder gezien te worden. Let's go. Oh! Splash! Ijskoud! Zwemmen, dat ga je warm krijgen! Nee, zwemmen! Allee, dat meen je niet! Ja, een dolfijn nee. Ben je! Ja. Je bent een nep dolfijn, hè? Het dolfijntje! Een aangespoelde dolfijn! Ja, oh! Oké. Dit is echt eng. Dat is de uitgang van het zwembad. Kijk. Dit wil zeggen dat ik nog steeds in het waterpark ben. Hij kan achter de tribune liggen. Achter de tribune, ja, dat kan. Ja, we moeten op onderzoek, ja. We moeten rond. Hieronder? Niemand. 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 Misschien kan je hier in het wedstrijdlokaal. Oh, Michiel? Nee. En hier achter, nee. Hier is hij niet. Wauw. Geen Michiel. Goed verstopt hoor. Ik loop hier nu dus rond. Oh ja, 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 ja. Dit is niet leuk. Daar is de echte uitgang. Trekken staat hier. Oh. Wat? Mijn hart. Ik dacht dat ik gezien was. Bram van de springplank? Ja, ik denk dat hij wil. Daar is dus het zwembad en ik moet daar eens kunnen gaan kijken. Daar zijn mensen aan het werken. Oh, ze staan daar achteraan. Ze staan daar achteraan. Dit is mijn moment om de glijbaan te doen. Daar staan ze. En ik moet nu een glijbaan zien te nemen. Oh, dit is moeilijk. Daar staan ze. Oké. Ik ga nu een glijbaan nemen. Let's go, let's go. Ze mogen mij nu al echt niet zien. Bram in startpositie.
drie, twee, één. Ah! Wauw. Oh, hij gaat echt ver. Hij zwemt als een dolfijn. Wauw. Score 7.6. Ik ga de blauwe nemen. Let's go. Dit is echt gek. Ik ga weer echt haasten en dan teruglopen. Let's go. Wow. Oh, yo, verstoppertje. Let's go. Oh, die gaat snel. Maar onze missie gaat verder, hè? Michiel zoeken, want maar ik hoor we willen toch geen straf? Laat. Oh, ik zit hier vast. Ik moet me echt haast. Let's go, let's go. Nu weer teruglopen. Mogen wij hier in? De deur staat open, dus ja. Oh, Anna, jij gaat direct op met. Fuck, I win! Ja, hier kan hij wel. Hier is wel echt eerlijk goed, hè? Ja, dit is ook echt hoog. Zou je wel achter kunnen, maar... Ga kijken. Denk ik niet. Gewoon lopen en niet kijken. Ze zijn weg. Ze zijn weg. Ik weet niet waar ze zijn. Ik moet een kotje vinden. Anna, ik weet niet of het mag. Dat weet ik ook niet, hoor. Nee. Maar hij zei overal behalve buiten. Oké. Ik zou hier niet zitten, maar van de kleedkamer. Wacht. Moet dan in de kleedkamers gaan kijken. Ah, ja. De kleedkamers. Goeie, Bram. Hebben we nog niet over nagedacht. Ik ga dit zo zetten. Je mag hier niet binnen. En nu kan ik het toch zonder erdoor trekken. Oh, ik ben... Dit is legend. Dit is echt legend. Safe. Voetstappen! Maar die zijn wel ver. Ja, die zijn groot. Ze zijn echt groot, kijk. Oh. Maar die zijn wel weg. Ze zijn weg. Oh, Michiel! We hebben je misschien. Nog 20 minuten en ik win. Oh, ze zijn er. Hier, de voetstappen gaan verder. Ik kan het misschien niet zo goed zien. Michiel, lukt maar! Nee, oké. Gaat ze door? Oh. En? Ja, nee. Dit is de uitgang. Dus dit is geen waterpark meer. Nu wil ik nog eens een glijbaan nemen, maar dat is veel te gevaarlijk, denk ik. Ik hoor een GoPro. Ze zijn daar. We moeten kijken in alle kleedkamers, maar er zijn er te veel. Oh, wat ben je aan het kijken? Oh, waar is jezelf? Oh! Ja, we hebben je gezien, allemaal. Ja, je ziet er heel mooi uit. Nee, ik zou kijken naar haar. Ja. Ze zijn daar. Ik zit slecht. Waar is Bram? Oh. Bram, niet verstoppen, hè. Bram is sowieso bij Michiel. Ja, Brabant. Ja, echt, hè. Bram! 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 Nee? Ben bang. Hallo? Bram zat hier. Nou, waar gaan we? Ja, maar hier zitten. Allee, als ze hier zit, ja, mag hij winnen van want mij. Maar alle dingen staan ook open. Hè? Er staan hier honderden kleedkamers. Nee, bijna 1000. Bijna 1000? Er is geen één kleedkamer die toe is. Nee, maar... Ik heb geen kleedkamer die toe is. Oh, oké. Okay. Dan gaan we naar daar. Oh. Hen? Zie je? Maar hier is dan. Dit is eng. Maar ik heb schrik. Oh. Niemand? Niemand? Nee, de andere deur is al dicht. Ah, maar eigenlijk ben ik zo. Ja, dat zie ik. Okay. Toch geen kleedkamers. Nee. Nog 15 minuten en ik win. En dan waren die voetstappen ook nog vast. Ja, die voetstappen. Ja, dat was het niet. Ik denk dat ze helemaal weg zijn. Dus ik ga nog eens gaan kijken. Het ziet er veilig uit, toch? Oh, ja. Dankjewel, Bart. Anders te zieren. Ik zou daar toch nog eens kijken. Daar? Ja, daar is het. Oké. Ja. Anna! Waarin? Ik wist dat het zoiets ging zijn, ik zei het nog. Michiel! We komen je halen! Hey, ik ben bang. De clown is hier! Hey, ik ben niet bang. Hey, het is hier eng. Het is hier donker. Hier is het grote bad. Ik ga nog eens kijken. Waar zijn ze? Nu ben ik hun aan het zoeken. Ik heb wel zin om in het water te springen, maar het is iets te gevaarlijk, denk ik. Bram is weg. Waar is Bram? Bram. Bram weet van meer. Echt, hè? Bram! Is daar iemand? Nee. Oh.
ook daarin? Ik blijf hier. In dat tuinhuis, maar ik ben bang ook. Mogen we hier zelf zijn? Bang. Hoezo zie ik niemand? Dit is echt creepy. Het is alsof zij verstoppertje spelen voor mij. Ik vind wel dat ik het risico kan nemen dat ik in het water spring. Waarom doe jij de dicht? Wat? Waarom doe je die deur dicht? Oh my god. Bram! Kunnen we niet naar buiten? Oh. Bram! Bram, doe dat! Ah, oh. Gelukkig. Maar, oh, jij hield dat hier met je... Ik ga hier dus in het water springen. Oh, dit is eng. Let's go. Ik zit in het water en ze zijn me aan het zoeken. Ik heb wel een goed idee. Michiel zit echt goed verstopt. Maar waarom was het licht aan? Dat is toch met zet zo? Ik heb echt geen idee, maar waar is Bram? Bram loopt al het water. Hij is niet meer in ons team. Hij sluit echt, Bram eruit. Hij houdt zo verschil. Dan moet je niet kunnen verzinnen. Hij is sowieso daar. Ja, hij zit aan zijn kop. Ik loop nu helemaal de andere kant. Dit is echt eng. Oh. Oh, dat is een medewerker. Ik hoor hier iets. Ofwel is dat gewoon dat materiaal, maar... En hier? Ik heb wel gekeken. Goed gekeken? Ik heb ja, goed. Nee. Ik zit nu in de wellness. Waar zijn ze? Daar is ook niemand. Waar zijn ze? Michiel? We moeten volgen naar daar. Je weet zoiets van. Ik denk dat ook. Maar mogen we hier zijn? Het klinkt zo... Het voelt illegaal. We zitten in een zwembad en we zitten hier een... Geen idee. Maar die meer heeft niet gezegd dat we weg moeten. Oh, dat was ook niet wind. Oh, wow. Hoe cool. Oh, damn. Zeg, maar dat was hier illegaal. Zeg, maar dat Michiel plots was. Hij had dat hier zo. Dat is waar. Ja, dat is wel... Ik zie niemand, hè. Waar zijn ze? Zouden ze mij aan het pranken zijn dat ze gewoon weggelopen zijn? Hier is ook niemand. Ze zijn echt weg hoor, volgens mij. Ik denk dat we terug naar boven moeten. Ja? Is het ergens anders? In de wc's op slot. Wc's? Wc's. Zat hij daar? Weet dat niet. Nog 3 minuten en ik win. Dus ik ga nog even een glijbaan nemen. Michiel! Michiel, maak een lawaaitje! Oké, we moeten naar boven. En als ik die glijbaan heb genomen, is het gedaan. Dan win ik een verstoppertje. Met de band naar boven, let's go. Heeft iemand van jullie Michiel al gezien? Nee. Nee, ik echt nee, niet. Nee, maar nee. Ik vind dat Bram, hij lacht. Kijk Bram naar Bram, hij kan... Ik ben gewoon een positief instellen. Ik heb dat ook. Kijk. Ja! Jij heet dat Michiel! Nee! Nou, nee. Jawel! Je zit zo... Nee. Nee, ik heb Michiel. Kijk. Boven! Ja, dat was sowieso naar boven. Ja, dat was daar. Let's go. Sorry, Celine, Bram, Lieve, Anna, Rob. Maar ik wil... Het zijn mensen. Oei. Wat heb je mee? Oh, oeps. Zo'n luide roepluis, dat komt toch van hier? Yeah. En er is hier niemand, hè? Ik heb echt geen idee waar zij zijn, maar ik zit hier gewoon op een band. Maar het verstoppertje is afgelopen. Ik weet niet of ze doorhebben, ik denk het wel. Dus, ik ga ze gaan zoeken. Of in dat hoekje daar. Daar hebben we nog niet gekeken. Ik zie ze staan. Ze hebben het nog niet door. Ik ga nog even doorspelen. Het is zo grappig. Daar in de verre staan ze. Hilarisch. Ze hebben mij nog niet gezien. Hallo? Oh, ik hoor hem. Daar staan ze, kijk. Hier! Ik heb hem gezien! Daar in de verte, ja. Anna heeft mij gezien. Ik ga snel een glijbaan nemen. Ze komen eraan. Maar hij loopt weg, die balspeler! Hij loopt gewoon weg! Nu denken ze dat ik een glijbaan ga nemen, maar dat ga ik niet doen. Ik ga gewoon weglopen. We hebben hem gezien, hij is gevonden. Ja, echt hè, gezien! Dat is geen tikkertje, hè? We hebben 3 glijbanen. Jullie 3 doen glijbanen. Eén iemand moet aan de uitgang staan. Dus ik sta aan de uitgang. Waar is die man? Waar? Ja, de blauwe. Hier, Michiel zijn voeten. Ja, ja. Oh, oh. Gevonden. Ja, dat zijn duidelijk. Michiel zijn voeten. Zou hij boven zitten? Ja, hè. Daar lopen ze. Dat is niet normaal. Echt niet normaal. Ik wacht hier beneden met de camera. Mijn boot, jullie kunnen de glijbaan doen. Maar we zijn sowieso al gewonnen, want hij verplaatst zich heel zijn. Ik kan daar. Groen ook daar zijn, hè. Ja, ja, maar ja, ik zit hier alle 3. We zijn er nooit meer. Ja, ja, ga maar weg. Bram, Ys en Anna gaan dus elk een glijbaan doen. Ik wacht hier beneden. Ik sta op de uitkijk.
Dus normaal moeten we hem nu al hebben, denk ik. Oh, ik hoor Ize roepen. Er is iemand door de blauwe glijbaan. Is het Michiel of niet? Oh, Ize is daar. Er is iemand daar. Ik denk dat hij in de blauwe. Hoezo hebben ze mij nog niet gevonden? Ik heb mij horen op de stoel leggen buiten. Oh nee, het is Bram. Dat is de groene. De ene. Oh nee. Anna. Wat? Hij is niet in de glijbaan. De wildwaterbaan misschien. Oh, maar kijk, ik kan daar over het stapzijn en daar ga je doorlopen naar de wandeling. Oh, dit is het beste verstoppertje ooit. Ik ga nu de camera wegdoen tot ze mij gevonden hebben. Doei! Ik denk dat Michiel naar onze beginplek is. Oh, hij ligt daar te zonnen! Hij ligt daar te zonnen! Echt waar! Hij ligt daar omhoog. Anderhalf uur later. Nee. Toen jullie mij gezien hadden daar, waren we al ongeveer 10 minuten na het einduur. Ik zei van ik ga ze gaan zoeken, want ik vond jullie niet. Ik heb superveel glijbaden gedaan. Ja, 2. Ik heb jullie gehoord, gezien. Waar zat je dan? Overal. Oh, wauw. Toch gewoon verplaatsen. Want we zijn nog in Berlijn. Zou hij een vaste plaats hebben? Ja, echt. Of zit hij rondlopen? En hij loopt rond. Ik zat in de paskamers en jullie hebben mij niet gezien. Jullie stonden zo ver van mij. Dat is niet waar. Dat waren toch jouw voetstappen dan? Ja, dat kan. Oh, we waren zo dichtbij. De glijbanen waren wel leuk. Dit is trouwens ijskoud. Jullie mogen er allemaal samen in. Let's go. Oh, maar dat is nu goed. Mooi. Totaal het hoofd erin en eruit. Wij zijn hemietjes, kom maar. Hemietje! Tot waar? Tot aan je hoofd. Wat tot aan je hoofd? Ja, tot aan je nek. 3, 2, 1. Ja, Ize is geslaagd. Ize is geslaagd. Bram is geslaagd. Anna, jij nog? Ik ben ook geslaagd. Nee. Ah, nee. 3, 2, 1. Ja, Anna, we gaan. Oh, ze neemt de korte weg. Oh, alles in het grote bad. Voor één keer ben ik de winnaar van Verstoppertje. Hopelijk vonden jullie het een leuke video. Vergeet niet te liken en te abonneren. En wij zien jullie gewoon in de volgende video. Peace! Yeah.